Het is of was misschien wel een van de bekendste restaurants van onze regio, de Ridder van Azerode. En zondagmorgen ging het daar helemaal mis. Een grote brand heeft het complete restaurant verwoest. Maandagochtend is de schei van de brand in Azerode goed te zien. Het restaurant, dat al zo lang verbonden is aan het dorp, dat zelfs de straat achter het restaurant dezelfde naam heeft gekregen, is niet meer. Restaurant de Ridder van Azerode is zondagochtend binnen een paar uur volledig verwoest. En de brand, die zondag nog voor 7 uur 's morgens uitbreekt, ontstaat door nog onbekende oorzaak in de bijkeuken, die tussen de woning en het restaurant ligt. Terwijl de brandweerwagens arriveren, slaan de vlammen al uit het dak van de bijkeuken. De brandweer probeert te blussen in het pand, maar moet zich terugtrekken. De hitte is te groot en in het pand blijven is niet meer verantwoord. Het zoom dat van buiten op de vlammenzee wordt gespoten, kan niet voorkomen dat onder de daakpannen het vuur zich razendsnel verspreidt. De rook die dan al uit de ramen van het restaurant komt, voorspelt niks goeds. De eigenaren zien het allemaal aan. Ze wonen neven het restaurant en ze kosten zichzelf en de huisdieren nog in veiligheid brengen. Vervolgens kunnen ze alleen maar toezien wie hun restaurant wordt verwoest. Azerode is in shock. Het restaurant dat midden in het hart van het dorp ligt, staat in lichterlaaien. Nou, ik werd wakker en toen hoorde ik een aantal slagen. Ik denk ze zijn ergens in aan breken hier. Maar toen dacht ik van, het is misschien mijn buurman met zijn vrachtwagen. Maar ja, wie gaat er nou op zondagmorgen zo vroeg nog werken? En toen? Ja, toen keek ik op P2000 en zag ik dat er een brand was op de Dorpstraat. Toen ben ik opgestaan en toen ben ik naar buiten gegaan en toen zag ik dit. Dit is een buffetrestaurant wat heel goed druk bezocht is. Het is echt het pareltje van het dorp, zeg maar. Maar het is vreselijk dit. Ik werk zelf in de horeca en ik kan me gewoon voorstellen hoe dat het voor die mensen is. Ik vind het echt verschrikkelijk. Er kwamen heel veel verenigingen met hun etentjes, met kerst en dergelijke. En dus ze zullen allemaal ergens anders naartoe moeten. De Ridder van Azerode is een begrip. Het wiet buiten de dorpsgrenzen. Wie voldoende mensen zullen hier ooit gegeten hebben? Voorlopig is dat niet meer mogelijk. Het is een goed bedrijf. Er zijn ontzettend veel mensen die hier komen eten. Hè? Dus het is eigenlijk wel een kern van inkomsten hier. Ja, die zijn nu weg. Hè? Zo erg voor die mensen. Zo erg, dat is niet normaal. Dat is echt heel erg. Zeker. Verschrikkelijk is dit. Dat is echt afschuwelijk. Echt. En dat was een fijn ding. En dat deed zo fijn, dat draaide zo fijn. Oh, ik weet gewoon niet wat ik afschuwelijk. Ik vind het afschuwelijk. Treurig. Echt, zo erg. Ja, Gerrit. Ja. Ik vind het echt zielig. En die hun die hebben nog 4 van zo'n heel grote hun. Ja, die leeft er altijd. Ja. Maar dat is zo zielig. Zo zielig voor Ja. mensen. Echt. De brandweer schaalt flink op en gaat de brand te lief met groot materieel. Maar als het vuur door het dak van het restaurant herbreekt, blijkt pas wie groot de brand eigenlijk is. Het gaat om het restaurant de Ridder van Azerode. We zijn hier gekomen met 3 blusvoertuigen. Er is heel veel rookontwikkeling. En we hebben de brand van binnenuit proberen te blussen. Echter om ongeveer 7:50 heeft de officier van dienst besloten om alle brandweermensen uit het pand te halen vanwege de grote rookontwikkeling, de ontzettend hoge temperaturen. Ze vertrouwden de constructie van het pand niet meer en nu zijn ze dus de brand aan het blussen vanuit buitenaf. De mensen zijn via Twitter gewaarschuwd, ook is er een zogenaamd NL Alert uitgegaan. Dat is een systeem waarbij de mensen in de omgeving een sms'je krijgen waarin ze worden gewaarschuwd voor de brand. En dat ze ramen en deuren voorlopig even gesloten moeten houden. Er zit een woonhuis gekoppeld aan het restaurant, het zit er niet direct aan vast, maar middels een bijgebouw. Daar zit de keuken en de spoelkeuken van het restaurant gevestigd. Het woonhuis heeft echter geen schade opgelopen. Er zijn 3 blusvoertuigen ingezet en een hoogwerker. De 2 exploitanten die naast het restaurant wonen, die hebben de brand zelf gemeld. Daar is verder niks mee aan de hand. Er is een brandhaard gevonden in de bijkeuken, maar of daar de brand is begonnen, dat is op dit moment niet bekend. De politie en het team brandonderzoek van de veiligheidsregio zullen straks onderzoek gaan doen of de oorzaak wordt achterhaald bij zo'n uitgebrand pand. Dat is nog maar de vraag.
Ja, verschrikkelijk in een bruin tussen Azerooi en iedereen heeft het erover gehad dit weekend. Dat was toch wel het gesprek van de dag. En dat komt natuurlijk omdat het een heel bekend restaurant is. Hè? Ja, dat kost een vrij goed smikkelen en wij kunnen het beter weten dan ik. Ja, de bruin die heel veel impact heeft gehad, want onze streambek was het op een gegeven moment helemaal niet meer aan. Dus een teken dat de app van TV11 ook goed loopt. Maar dat is natuurlijk niet de bedoeling van zo'n bruin. Nee, inderdaad. Hè. En er komt nu ook een periode, namelijk voor de uitbaters en voor de eigenaren van het bruin. Ja, daar is het nog niet voor gedaan, want ja, maandag waren ze druk bezig met alle verzekeringsdingen. En ze zijn er de komende weken sowieso nog mee bezig. Hè? Ja, dat is één. En twee is natuurlijk, ze zijn voorlopig dicht. En dicht wil dus zeggen dat ze op een gegeven moment misschien wel klantenverlies krijgen en zo, want zo'n bruin heeft een enorme impact. Ook geestelijk op de mensen. Dus ze moeten straks toch kijken dat ze weer ergens verder kunnen nemen gaan. Ja, ik ga bedogen. In ieder geval veel sterkte voor die mensen die erbij betrokken zijn. En ik zou zeggen, boe het weer op en gang door en laat zich niet de moed in de schoen zakken. Hè? Ja, dan is je weer de eerste die er een keer gaan eten, Olaf. Dat is goed.